Ik denk tussen de 24 en de 30 dat ik nou ha. En dat ben zowel hele jonge ben als iets oudere ben en volwassenen ook. Dus van alles. De blokfluit als volwaardig instrument sjen. Dat is wat docente Rianne Helmers haar leerlingen meehoudt. De traditionele blokfluitlessen op school die binnen haast net meer. Al is het beeld nog vaak dat je na je blokfluitles trostremen naar een oorinstrument. Ik denk dat dat komt omdat de blokfluit relatief onbekend is als professioneel instrument. De meesten die kennen het wel als beginnersinstrument, maar er zijn maar weinig mensen die het dan echt terugzetten met het instrument. Vaak omdat er inderdaad geen docenten binnen die dat tot op hoger niveau jouwen. Ja, dat is dat wel leuk, hè? Ja. Gitaarles, pianoles, dat is volle bekender, maar ja, blokfluit, dat is ook echt een instrument waar je een heel tijd mee vooruit kist. Daar heb je de heen gezien. We gaan in eerste zin alweer op muziekles. En mijn heidi wil dus blokfluitles leren. En toen wil ik gewoon echt op blokfluitles. Dus toen kwam ik bij juf Rianne. Doch liep het erop dat bands in het Wurg minder gauw kiezen van muziekles. Ja, er is natuurlijk een heel protte wat band nou kennen van. Vroeger wie het misschien meer in het dorp koerst of voetballen of de koerst bieden van varen. Maar nou is er echt een heel soort van eigenlijk. Maar er zijn nog steeds een heel soort ouders gelukkig die het wel heel belangrijk vinden dat hun band een instrument leert. Het is echt iets waar die een hele leven eigenlijk wat onhast. De leerst noten lezen bijvoorbeeld. Dus dat is echt een goede training voor de hersenen. Maar de leerst ook, zoals bij blokfluitje, fijne motoriek. De leerst samenspelen, dus dan leerst naar luisteren. Van Maria wordt komend weekend weer even spannend. Dan zal zij de lessen in de praktijk brengen. Een ensemble. En dan gaan we in een groepje samen versken spelen. En ik voor een concert of zoiets. Maar het is echt gewoon leuk.